In de Jan Lievenstraat zit alles al man op een kop. Het barsten van de werklui en de bouwmaterialen. Voor de bewoners is het bij tijden dreig. We combineren helpere werkzaamheden tegelijk en dat vraagt nogal wat van de bewoners. Dus die hebben ons redelijk prutten op de koffie, zeg maar. Dat is net altijd even wenselijk. Een thee moet er omheen zetten is hier, maar we merken ik wel, we binnen saffel in de woning ondergang. Eigenlijk is dat net van onze klanten vrije. De huizen worden inpakt met een kunststofskiel in een steenmotief. Verder komen er zonnepanelen op het dak en worden de keuken, het toilet en de badkamer vernaaid. Als het weer klaar is, binnen de huizen energie-neutraal en volslijn elektrisch. Voor deze woningen loont het dus het beste om te zeggen van we proberen er een soort theemoeds omheen te krijgen. Om daarmee de energievraag zo iets mogelijk te krijgen. En daarmee de woonlast voor onze klanten op een niveau dat we eigenlijk dwars zeggen, het is nog betaalbaar en te dwaan voor onze klanten. Hoewel het financieel nog net uitkent, binnen Elkien en Dijkstra Draaisma toch met het project uiteindelijk zet. Maar uiteindelijk, als we dit in grote schaal doen willen, maar we zwaren de prijs nog meer naar beneden gaat. En dat kunnen we vooral krijgen tot te industrialiseren en te optimaliseren. En daar zijn we volop mee aan de slag. We hebben het zo dat we een keer door de daan binnen en er meer achter ons on suttelen. En we de getallen naar een niveau krijgen dat we schaalvoordeel willen te organiseren. Ja, dat dit de waai is om Friesland in zijn energietransitie gewoon maximaal duurzaam te krijgen. In Nederland moet uiteindelijk 1,8 miljoen huurhuizen energie-neutraal maken worden. In Friesland alleen nog al 80.000. En dat betekent een heel soort werk de komende jaren. Dus er is een heel grote hoeveelheid wonings die ompakt worden binnen Nederland en ook in Friesland. En daar ben we van uitzoeken dat er een heel grote, voor de branche een heel grote kans lijkt om hiermee aan de slag te gaan. In termen van betaalbaarheid van woningen, in termen van wat het om werkgelegenheid budget, wat dat voor de ROC's budget om opleidingen, als zo juist wat dat budget om het waaien is in algemeenheid gaarlijk te maken in deze provincie. Ja, dan denk ik dat we hier een geweldige kans hebben. Waarbij je uiteindelijk eigenlijk maar één optie hebt, hem verprutsen. Ja, dat is eigenlijk geen optie. Dit moet gewoon gebeuren.